Ossa's tataki met noedels en radijs. Bestrijk 250 gram ossa's op kamertemperatuur met 1 eetlepel arachideolie en bestrooi met peper en eventueel zout. Verhit een koekenpan zonder olie of boter en bak het vlees 5 minuten. Keer halverwege. Neem uit de pan en laat 15 minuten afkoelen. Schil en rasp ondertussen 2 centimeter verse gember en meng met 60 milliliter sojasaus. 1 eetlepel mirin, 1 halve eetlepel sesamolie en 1 eetlepel limoensap in een kom of afsluitbare bak. Leg het afgekoelde vlees erin en laat afgedekt 1 uur in de koelkast marineren. Keer halverwege. Kook na 50 minuten 270 gram udonnoedels volgens de aanwijzing op de verpakking. Snijd ondertussen 1 bosje radijs in dunne plakjes en verwijder de houtachtige onderkant van 350 gram groene asperges. Snijd de asperges in schuine stukken van 2 centimeter. Neem het vlees uit de marinade en schenk de marinade in een kommetje. Snijd het vlees in dunne plakjes. Snijd 1 teen knoflook fijn. Verhit een halve eetlepel sesamolie en 1 eetlepel arachideolie in een wok en fruit de knoflook 30 seconden. Voeg 2 eetlepels sesamzaad en de asperges toe en bak 3 minuten op middelhoog vuur. Voeg de noedels toe en warm al omscheppend 4 minuten mee. Schep de radijs erdoor en verdeel over 4 grote kommen. Leg er een paar plakjes ossa's op en besprenkel met wat extra marinade. Zo maak je ossa's tataki met noedels en radijs.